set the other on fire. Goedendag, hallo. Heb net lekker, best wel lekker gegeten. Lekker ei met brood gegeten. En stond niet al te vroeg op. Was gisteren weg geweest met een vriend, uit geweest naar Veluwe en Ermelo. Heb een beetje genoten daar zijn met hem. Een beetje geouwd. En was 5 uur of zo. 4:30 was thuis. Heb nog even een filmpje gekeken, gegeten. En daarna ging slapen. 12:00 werd ik wakker of zo vandaag. Dan gelijk gegeten. En nu. Nu is het alweer bijna. Dus ja, het is al 4:30 geweest. Ik ga zo meteen 6:00 ga ik werken. Ik zit nu een beetje naar YouTube te kijken. Justin Bieber. En een beetje kijken wat die vent zo. Ja. Hyperpopulair maakt, weet je. Een beetje leren. Kijken naar zijn craft. Kijken wat hij heeft te delen. Wat ik van die kerel kan leren. Best wel bizar hoe die is begonnen. Met filmpjes op YouTube neerzetten. Van hem, zijn moeder deed het. Hij kreeg zijn tweede of zo, kreeg hij een drumstel van zijn moeder. En 2 weken of 3 weken daarna kreeg hij een gitaar van zijn vader of zo en die leerde hem spelen. En zo begon zijn reis. En best wel simpel. Gewoon fucking simpel begon het eigenlijk. En nu is hij een van de meest bekende merken, laat ik zo zeggen, van de wereld. Gewoon Justin Bieber. Als je Justin Bieber's naam ergens zegt, bijna iedereen kent hem. En het grappige is, 4-5 jaar terug. Bijna geen enkel man of jongen die ik kende, die mocht die vent gewoon echt niet. En tegenwoordig vind ze hem helemaal geweldig met zijn muziek. Hij is echt veranderd, weet je. In die laatste paar jaren. Hij is volwassen geworden. Ook in zijn muziekstijl. Ook in zijn doen en laten. En hij is sinds kort zijn eigen kledingmerk begonnen. En het grappige is, ze hebben al eigenlijk bestudeerd hoeveel het waard zal zijn over een bepaalde aantal jaren. En het is zo belachelijk. Witte t-shirtjes dat hij gaat verkopen bijvoorbeeld voor €35 of zoiets. Gewoon t-shirtjes die hij zelf draagt, exemplaren daarvan, worden zoveel verkocht. Gewoon omdat hij het draagt. En dat is zo bizar, weet je. En daarmee wil ik zeggen, het maakt niet uit wie je bent of waar je vandaan komt. Als je goed bent in wat jij doet en wie jij gelooft te zijn, dan kun je het gewoon doen. Niks is onmogelijk. Weet je? Ik zeg altijd maar zo tegen mezelf, dan heel simpel. Weet je? Als ik denk dat iets niet kan, dan kan ik het ook niet. Als ik denk dat het wel kan, dan kan ik het absoluut. Weet je? Het is je gedachte. Jij bent hier. Je gedachten is wie jij bent. Jij bent je gedachten en jouw gedachten zijn jou. Weet je. Net zoals jij. Weet je. Wat jij ziet in de, wat jij denkt dat je buiten ziet als het ware. Wat jij ziet als de buitenwereld. Werkelijk, hè. En werkelijk. Weet je. Ik zie nu bijvoorbeeld deze muis. Ik voel het met mijn hand. Ik zie het. Maar werkelijk. Hoe werkt het systeem? Waar zie ik het? In mijn hersenen, in mijn hoofd. Weet je, ik zie het niet aan de buitenkant, ik zie het aan de binnenkant, in mijn hoofd. En het grappige is, wat ik in mijn hoofd kan bedenken, dat kan ik naar buiten brengen. Dat kan ik realiteit van maken. Hierzo, weet je. Dit was een ding dat in mijn hoofd zat. En ik heb het realiteit gemaakt. Snap je? Ik heb bedacht, ontworpen. En ik ging ermee aan het werk. Zo simpel is het. Wat wij van buiten zien, weet je, is wat we eigenlijk van binnen zien. Wat we van binnen zien, dat voeren we uit. En het bizarre is,
Als ik bezig ben met iets creëren in mijn hoofd, iets bedenken en het gaat uittekenen, de gevoel die ik heb, dat bijzondere, meest vervullende gevoelens dat ik heb als ik ermee bezig ben, dat is zo fijn, dat is zo geweldig, dat vervult me, dat maakt mij blij. Ik kan niet zonder. Ik zou echt niet zonder kunnen. Weet je? En daar begint het. Als jij voor jezelf kan neerzetten van hey, hier hou ik van, dit is wat ik wil doen, omdat het dit en dit voor mij vervult. En je begint met het uitvoeren daarvan, dan ga je die gevoelens voelen. Weet je? Dus net zoals bijvoorbeeld als je een meisje in een club tegenkomt, bijvoorbeeld. Weet ik veel waar, maakt niet uit eigenlijk. Je komt er tegen. De meeste jongens, waaronder ikzelf. Als het een leuk meisje is, ga ik verhalen in mijn hoofd bedenken van hey, nou dat ziet er leuk uit, wat een lekker ding. Zal ze een beetje leuk zijn, weet je wel. Moet ik erheen, moet ik er niet heen. En soms heb ik het gevoel om erheen te stappen, maar dan durf ik het niet. En het grappige is, als ik het doe, dan ik merk gelijk dat als ik erop afstap, als ik gewoon ga praten, hey, gaat ie. Of weet ik veel wat. Dat is een grappige, achterlijke, domme zin. Die gevoelens die ik heb om er niet in te stappen als ze is, die verdwijnen meteen. Die zijn meteen weg als je actie neemt. Ja? Ik zeg het zo, het is gedachte en het is een woord en het is actie. En meestal zeg ik het niet eens. Mijn batterij is bijna leeg. Maar meestal zeg ik het niet eens. Het is gewoon doen. Maar ik ga zo douchen en dan ga ik werken op werk aan. Lekker werken. Chill. Fucking chill. Maar weet je, dat is waarvoor wij staan. Dat is waar wij in geloven. Wees jezelf. Huh? Bruce Lee zegt dit. Always be yourself, express yourself, have faith in yourself. Do not go out there and look for a successful personality and duplicate it. Always be yourself. No? En wij zeggen dit. Do not go out there and look for. Nee, sorry. Ik herhaal bijna hetzelfde. Maar some people, wat wij zeggen is, some people say dress for the job you want, but we say dress as a person you want to be. Kleed je als de persoon die je wilt zijn. En wat wij uitstralen, wat wij zijn, wat wij doen, is wie we zijn als het ware. Ja? Wat wij doen is, wij willen jou laten zien, wij willen via jou aan andere mensen laten zien van hey, ik weet wie ik ben. Als je ons spullen draagt, als je de spullen van I am, dat als je de spullen draagt van I am that I am, dat jij werkelijk weet wie jij wilt worden. Ja, want als je weet wie je wilt worden, weet je wie je bent. Ja. Je kan iets bedenken over jezelf, de toekomst. Dit is wat ik wil worden. Een advocaat bijvoorbeeld. Of een dokter. Ja. Wat zijn de dingen die je nodig hebt om een advocaat te worden of een dokter te worden? Je hebt de kennis nodig. En die kennis die haal je heel simpel door nu te leren. Je leert nu hoe je een dokter moet zijn. En door te leren hoe je moet zijn, wie jij wilt worden, word je datgene. Want je bent ermee bezig. Je bent diegene al. Want je bent aan het uitvoeren. Je bent aan het uitvoeren wie jij voor je ziet. Dus wie je voor je ziet is wie je bent. Dus bedenk iets over jezelf. Dit is wie ik wil worden. En het is wie je bent. Dat is wie je bent. Weet je? Dat is waarvoor wij staan. Wij staan voor jouw toekomst, jouw visie over jezelf, jouw droom om miljonair te worden, jouw droom om een dikke auto te rijden, een Mercedes of een BMW, jouw droom om een dikke villa te hebben, jouw droom om mensen te inspireren, jouw droom om mensen te helpen. Dat is waarvoor wij staan. Als je ons spullen draagt, van I am that I am, dat zegt het al, de naam zegt het al, I am that I am. Ik ben wie ik ben. Ik weet wie ik ben. Laat de wereld zien dat jij weet wie je bent. Dat is waarvoor wij staan. Dat is wat wij uitdragen. En meer dan dat is dat we geweldig zijn in wie wij zijn.
We kunnen niks anders dan geweldig zijn in wie we zijn. Weet je? Je kan een tekening maken en het kan fucking slecht zijn. En je kan een tekening maken en het kan fucking goed zijn. Het is één van die twee. Of het is zeer goed, excellent, of het is zeer slecht. En wanneer het slecht is, betekent dat je kan leren. Als het goed is, betekent dat je het kan verscherpen. Als iets goed is, betekent dat het nog geweldig kan worden. Als iets geweldig is, betekent dat het overweldigend kan worden. Overweldigend kan zijn. Want het verschil tussen geweldig en overweldigend is dat wanneer je iets geweldigs maakt, mensen zien het, mensen erkennen het. Maar wanneer het overweldigend is, voelen de mensen het. Hey, wauw, wat een gevoel. Ik voel me blij, ik voel me geweldig als ik dit draag of als ik dit zie, als ik dit ruik. Als ik het meemaak, weet je? Dat is het verschil tussen geweldig en overweldigend. Het verschil tussen slecht en nog slechter, ja, hoe moet ik dat uitleggen? Weet je, ik kan maar zeggen dat als je slecht bent in iets, betekent dat je alleen maar beter kan worden. Je kan alleen maar beter worden, dus je kan niet slechter worden dan je al bent. Weet je, daarom zeggen ze: accepteer wie je nu bent. Want als je kan accepteren wie je nu bent, dan kun je alleen maar vooruit. Niet achteruit, alleen maar vooruit. Het is alleen maar vooruit. Je kan alleen maar vooruit. En de enige manier waarop je achteruit kan doen, kijken, is door aan het verleden te denken. Weet je? Niemand snapt de toekomst. Niemand. Geen enkel mens op aarde snapt de toekomst. Maar wanneer we er zijn, wanneer we het doen en wanneer we achteruit kijken, gaan we het begrijpen. Dan pas gaan we het begrijpen. Als we achteruit kijken, dan pas kunnen we het begrijpen. Weet je? Mijn verleden heeft me gevormd tot wie ik nu ben. Ik begrijp het volkomen. Als ik nu achteruit kijk, toen ik ermee bezig was, toen ik het aan het doen was, toen ik in dit verhaal zat, begrijp ik het niet. En ja, tuurlijk, weet je, wanneer je iets ziet, kun je het niet zien. Wanneer je een draad in een heel doek bent, of een heel handdoek, of een heel schilderij, wanneer je een vlek bent in een schilderij bijvoorbeeld, je kan niet het hele beeld zien totdat het af is. Weet je? Een vlekje maakt niet een heel schilderij. Het zijn meerdere vlekken dat een heel schilderij maakt. Het zijn meerdere strepen dat een heel schilderij vormt. Maar het begint met een streep. Het begint door te doen. Weet je, dat is waarvoor wij staan. Heel simpel. Gedachten. Your imagination. Je fantasie. Actie. En resultaat. Dat miljonair zijn begint door heel simpel een idee van 10 euro uit te voeren of 5 euro. Doe dat zo vaak mogelijk. En hoe vaker je dat doet, hoe meer geld je krijgt of hoe meer beloning je krijgt. Ja, je actie is je beloning. Wat je doet, is waarvoor jij beloond krijgt. De hoeveelheid je doet is de hoeveelheid je beloond wordt. En je beloning, hoe je ermee omgaat, is hoe je met je beloning omgaat, bepaalt hoe grotere beloning je de volgende keer krijgt. Weet je? Dat is wie wij zijn. Wij staan voor de mensen die weten dat zij kunnen zijn wie ze zijn, omdat ze geweldig zijn. Weet je? Ik wil dat je bewust wordt. Wij en ik willen dat jij bewust bent van wie jij bent en wie jij wilt worden. En nogmaals, wie je bent is wie jij wilt worden. En wie jij wilt worden is wie jij bent. Wees bewust van beide en weet dat allebei één zijn. Weet je? Je bent nu bezig om te worden wie jij wilt worden. En je bent aan het worden wie jij nu bent. Dus ja, leef je leven. Geweldig. I'm going to work. Ik ga werken. Ik zat heel even na te denken over wat de logo van het bedrijf voor staat. De brein. De brein.
De brein is een beeld van mensen die weten wie ze zijn, die doodsbang zijn voor wie ze zijn. Ja, maar niet bang zijn voor wie ze zijn, meer bang zijn voor wat andere mensen gaan denken over wie ze zijn. Ja? Het is voor mensen die. Die niet durven. Ja. En meer belangrijk, maar het meest belangrijke is, de brein staat voor de mensen die absoluut om hunzelf geven, die hun zelf lief hebben, die weten wie ze willen worden en wie ze zijn dus, en die dat uiten. De brein staat voor mensen die actie nemen. Die houden van wie ze zijn, wie ze willen worden. Die houden van hunzelf uiten, zonder dat ze zich druk maken over wat andere mensen denken. De brein staat voor self-consciousness, bewust, self-image, bewustzijn van jezelf, van hey. Ik ben mezelf. Als je de brein draagt, weet je dat je niet in alles goed bent. Weet je dat je goed bent in bepaalde dingen. Weet je dat je je uiterste uit die dingen moet halen waarin je goed in bent. En absoluut moet geven om waar je niet in goed bent. En daar zo min mogelijk om te geven. Zo min mogelijk, want dat is niet wie jij bent. Jij bent waar jij het best in bent. Waar ik het best in ben, is zo simpel. Ik ben het best in dingen creëren, dingen bedenken en het uitspreken, articuleren en actie erin nemen. Daar ben ik het best in. En ik ben aan het leren hoe ik het best in kan zijn in verkopen. Ja? Ik ben aan het leren en ik ben aan het leren door gewoon openbaar te zijn. Gewoon in dat open wereld. Ik ben niet aan het leren in het donker van hey man, dit moet ik goed kunnen en dan laat zien. Nee, ik kan het absoluut niet goed. Ik kan verkopen absoluut zo belachelijk slecht, maar ik doe het. Maar ik doe het. Ja. Omdat ik dat ben. Dat is wie ik ben. De brein staat voor absoluut jezelf zijn zonder schaamte. Zonder dat je er onbewust van bent. Dus de brein staat voor bewustheid over jezelf, over wie je bent, over wat je maakt en wat je kan slopen. Over wat je opbouwt, wat je vrolijk maakt, wat je vervult. Dat is waarvoor de brein staat. Mark my words. Let op mijn woorden. Let op mijn woorden. Ik kan niet veranderen wat mensen doen. Maar als ik kan veranderen hoe mensen denken, kan ik het niet helpen te veranderen wat mensen doen. Dat is waarvoor de brein staat. Ik kan mensen niet veranderen. Maar als ik kan veranderen hoe mensen denken, kan ik het niet helpen te veranderen wat mensen doen. Dat is waarvoor de brein staat. De brein is hier om jou te herinneren. Want dit is wie ik ben. Ik accepteer mezelf. Ik leef via mezelf. Ik geloof 100% in mezelf. En ik geloof net zo min in mezelf als ik 100% in mezelf heb. Weet je? Want dat is waarvoor we staan. We staan voor die twee kanten. Het niet in jezelf geloven en het wel in jezelf geloven. En van beide kanten trekken. Van beide kanten trekken was zo belangrijk. En het bewustzijn van het gaat niet lukken. En bewustzijn van hey, het gaat absoluut lukken. Want ik ga ervoor zorgen dat het lukt. Maar het kan zijn dat het niet lukt. Ja. Net zoals naar een meisje toe stappen in een club. Weet je, het kan lukken. Je kan een dansje met een meisje krijgen. Je kan een hoeren met een dansje. Of een meisje zegt nee. Nee. Van nee. Ja, niet. Jij niet. Andere jongen wel. Of meisje komt naar jou toe.
En jij zegt nee. De brein staat voor het bewustzijn van wie je bent. I am that I am. Ik ben 100% wie ik ben. Ik ben niet meer en niet minder dan wie ik ben. Wie je voor je ziet is wie ik ben. Als je dat draagt. Dat is waar de brein voor staat. De brein. De brein. You are the brain. You are your thoughts. Jij bent jouw gedachtes. Jij bent wie jij denkt te willen zijn. En wie je denkt niet te willen zijn. Het is net zo belangrijk. Wat je denkt dat je bent. En wat je denkt dat je niet bent. Is evenveel waard. Is allebei 100%. Als je denkt van ik kan dit niet. Dan zul je het niet kunnen. 100% zul je het niet kunnen. Maar als je kan bedenken dat je het wel kan. Die 100% dat je net zo goed kan bedenken dat je het niet kan. Dat is 100% dat je het wel kan. Als je kan zeggen van hey, ik kan dit wel. We gaan rocken, man. We gaan rocken. Wat een geweldige, geweldige merk. Brand. We are a living brand. Levende brand. Een levende organisme. Weet je, we zijn mensen. Jullie zijn mensen. Jullie zijn de markt. En ik ben. Weet je, wij zijn de bedrijf. En wij in het bedrijf zijn mensen. We zijn geen computers, we zijn geen een of ander ding. Wij zijn mensen. En wij doen onze uiterste best om jullie het gevoel te geven dat jullie veel meer uit jullie leven kunnen halen. Dat is waarvoor we staan. Dat is wie wij zijn. Dat is wie wij uiten. Nee, dat is wat we doen. Ik ga nu werken. Ik heb me net omgekleed. Dus ik ga werken. Ik heb nog 15 minuten, dan moet ik er zijn. Dus I go, man. You have absolute control over only one thing. And that is your thoughts. This is the most significant and inspiring of all facts known to humans. This ability to control your thoughts is the sole means by which you may control your own destiny. If you fail to control your own mind, you may be sure you will control nothing else.